Oh, wat een enig. Daar heb ik niks aan. Oh, je dan. Vincent? Ja, je spreekt met Boyke, je moet even geen vragen stellen, oké? Dat is heel belangrijk. Ik ben op zoek naar de naam van een merk. Een kledingmerk. Het bestaat uit 2 woorden met een N-teken ertussen, ja? Oké. De eerste 2 lettergrepen van het eerste woord is maar in het Duits. Ja, maar in het Duits. Kan je dat zeggen? Heel goed, hou dat vast. Onthoud dat, ja? Oké, hoe noemden ze Willem van Hanegem? Zijn benen stonden... Heel goed, onthoud alleen het woord, dus niet het lidwoord. Ja? Oké. Oké, dan gaan we naar het tweede woord, achter het N-teken. Als je tegen een hond in het Engels zegt dat hij een stok moet zoeken, wat zeg je dan? In het Engels dat hij stok moet zoeken. Ja, dus je gooit die stok weg, wat zeg je dan tegen de hond? Dan zeg je... Ja, fijn. Ja, nou ja,